Ook bij SC Heerenveen kwamen honderden supporters naar de laatste training. De fans hingen haar sammelen aan de noordkant van het stadion. Nadat de reek oplutsen weer, kwam de selectie op de brandtrap om de stiepe in ontvangst te nemen. Verdediger Milan van Ewijk, die Jenner nog uitkwam voor Cambuur, nam de microfoon om de supporters te spreken. We gaan er alles aan doen om te winnen. We gaan jullie belonen voor de support. Ja, het geeft ons sowieso extra motivatie, weet je, want je doet het ook voor de club. En zeker deze wedstrijd, weet je, het is echt een rivaliteit tussen hun. Dus ik ben gewoon trots om Heerenveen-speler te zijn en ik ga het ook morgen laten zien. Trainer Johnny Jansen zegt dat de supporters zijn taak overnamen. Wij kunnen ons verhaal houden en zo hebben we nog wel wat in petto. Maar dit is denk ik het allerbeste medicijn om te laten zien van wat voor belang er is in deze wedstrijd. Na de supportersactie volgen een ontspannen training in het stadion. Grote vraag wie nog of Milan van Ewijk en Nicolas Madsen fit genoeg zijn voor de derby. Maar daarop is intussen een antwoord. Nou, dat lijkt allemaal hartstikke goed. Ja, dus deze jongens hadden wat pijntjes overgehouden aan de wedstrijd. Maar die jongens zijn er gewoon bij. Dus die staan morgen in de baas? Daar kun je wel van uitgaan. Lucas Woudenberg koer vanwege trieste familieomstandigheden net bij de laatste training wezen. De Frieske derby is morgen van 11 uur live te volgen bij Omroep Friesland, op radio en op internet.